Het vervangen van de verlichting valt onder het project Slim Verduurzaam Vastgoed. We staan hier in sporthal Gemmerbeemd. Op dit moment hebben we 6 sporthallen en 6 gymzalen voorzien van ledverlichting. En niet te vergeten de aansturing ervan. Door middel van het toepassen van sensoren brandt de verlichting alleen als het nodig is. Het comfort van de sporters is met het vervangen van de verlichting fors omhoog gegaan. Ook zijn we op dit moment de verlichting aan het vervangen in het indoor sportcentrum, het parktheater en de 28 buitensportaccommodaties. De gemeente Eindhoven heeft grote ambities als het gaat om verduurzamen. Door te investeren in onder andere ledverlichting, PV-panelen, warmtepompen en isoleren, proberen we als gemeente zijnde het goede voorbeeld te geven. De investeringen zijn vaak behoorlijk, maar de terugverdientijd is minder dan 5 jaar. Door het besparen op energie en onderhoudskosten. Duurzaamheid is een keuze. Voor ons als gemeente een logische stap voor een betere leefomgeving. Ik moedig bedrijven en particulieren aan door te pakken. Hierdoor houden we het imago van Eindhoven als innovatieve stad staande.